En het belangrijkste bericht is dat er aangifte is gedaan tegen Luigi van Eijten, die juist zelf in de afgelopen weken 2 keer zelf aangifte heeft gedaan. Hij noemt het zelf over de goklicentie-schandaal op Curaçao. Maar er zijn mensen die vinden dat zij nu valselijk beschuldigd worden. Er is een officiële aanklacht ingediend tegen Luigi van Eijten wegens vermeende valse beschuldigingen en laster. Dat schrijft de Extra vandaag. Mario Fiorini, Fedra Hanst, IGA Group Limited en IGA Trust BV ontkennen de aantijgingen die Van Eijten heeft verspreid en beschouwden deze als ongegrond en misleidend. De advocaat Alicia Blonk zegt dat de beschuldigingen in de rapporten van Van Eijten misleidende informatie bevatten. Er zijn volgens haar ook geen feiten die de claims ondersteunen. Er is dus geen substantieel bewijs, aldus de advocaat Alicia Blonk. En zoals bekend heeft Luigi van Eijten, lid van het bestuur van de partij PAR, onlangs 2 verschillende aangiften gedaan. Onder meer tegen minister Silvania, maar ook tegen de mensen die nu een aangifte tegen hem hebben gedaan.